Ameland heeft 28 kilometer strand en 2 politieagenten. Ja, dan zie ik het grote probleem met handhaving en ik vraag me af of het verbod op zich zoveel doet. Met het opsteken van een sigaret op het stroom verbieden worden. Daar wordt op dit stuit landelijk onderzoek naar dien. Reden daarvoor is dat er nog hield iets een soort sigarettenfilters zou smieten worden. Ja, die vind je hier wel, helaas. Er zijn nog steeds mensen die dat zomaar in de natuur gooien en niet netjes opruimen in een prullenmand waar het thuis hoort. Maar sigarettenfilters horen niet in de natuur thuis. Een verbod zou een oplossing wezen kunnen. Al binnen de meningen der roer verdeeld. Ja, daar ben ik een groot voorstander van. Ik ben gewoon een liefhebber van de natuur hier, zowel aan de Noordzeezijde als aan de Watkant. En extra maatregelen om het zo schoon mogelijk te houden. Ja, daar sta ik wel positief tegenover. Je moet niet alles verbieden. Ik rook niet, maar ik vind mensen moeten zelf zo wijs zijn om het niet neer te gooien. Maar als je alles gaat verbieden, krijg je alleen maar dat de mensen de hakken in het zand zetten, letterlijk en figuurlijk. Ja, het lijkt me ook heel moeilijk om dat te handhaven trouwens, als je het doet op het strand. Dus ik denk dat het een beetje overdreven is. Het gebeurt weinig, denk ik. En ja, dan moet het dan maar op andere plekken waar mensen er wel last van hebben. Wat de burgemeester onbelangt, komt zo'n verbod er net. Of daarmee er minder filters in de natuur komen, dat betwijfel ik. We moeten zorgen dat mensen makkelijk hun filters kwijt kunnen en dat mensen zich gedragen door hun rommel op te ruimen.